voorzitter van Geleen, Jeroen Baatsen. Dankjewel Jos. Iedereen van harte welkom hier bij het Bondschuttenfeest, hier in Oud-Geleen, op deze prachtige locatie hier in Danica. Het heeft genoeg moeite gekost om een geschikt terrein te vinden, wie voor een nieuw terrein voor moeten gaan zoeken. Maar dankzij de grondeigenaren en vooral met name de familie Vrome hebben we het toch gevonden en staan voor nu op deze prachtige schuttenweg hier. Dank ook aan de vele sponsors en de vrijwilligers die dit allemaal mogelijk gemaakt hebben. Bijzonder welkom natuurlijk aan alle schutterieën van onze bond, Bond Gerardus, maar ook aan onze gastverenigingen. In het kader van 24 jaar één gemeente Sittard Geleen hebben de schutterie van Borren, Buchten en Broek Sittard gehoor gegeven aan onze uitnodiging. En zijn ze vandaag hier samen met ons vriend uit Stockholm als gastvereniging aanwezig. En het weer zal het niet liggen. Het is een prachtige dag, het blijft ook goed te blijven. Dus we kunnen het schutterseizoen wat betreft de Bondgerades hier mooi in stijl afsluiten. En dat wil ook zeggen, alle schutters veel plezier en veel succes bij de wedstrijden. Dankjewel. Dankjewel Jeroen. We gaan traditioneel openen met het Nederlands volkslied en dat zal gespeeld worden door de Harmonie Sint Cecilia 1866 uit Oud-Geleen. En dat wordt vergezeld door de zang van de zangkoor Mignon, die dit jaar 100 jaar bestaat. Toch maar even. En het gemengd zangkoor Zanglust. Afdeling Geef 8 presenteert Geweer. Dankjewel. Zet af. Zet af, geweer. Op een plaats, rust. Voor het Limburgs volkslied. Geef 8. Oh,
plaats rust. Rust. Dankjewel beide zangkoren en Harmonie Sint Cecilia voor uw prachtige klanken. We gaan door met het openingswoord en de opening door onze burgemeester Hans Verheijen. Beste schutters, beste vrijwilligers, belangstellenden en alle gasten hier op de Schutterwei. Fantastisch dat wij hier vandaag met dit geweldige weer hier samen zijn op deze prachtige wei. En ik zeg daar direct bij, een beetje mijn wei, al heb ik totaal niet bijgedragen aan wat hier Marcelinus en Petrus hebben gerealiseerd. En hoe hier dat er allemaal fantastisch bij ligt. En ik vraag u, ik weet dat dat eigenlijk niet in het protocol past, maar ik vraag u om eens een heel hartelijk applaus voor al die vrijwilligers die hier dit voor ons de afgelopen 2 dagen en vandaag hebben gerealiseerd. En ik sta hier echt met trots, want dit is mijn schutterij. En ik weet dat ik nu een aantal voor de kop stoot. Maar ja, ik ben er maar van 1 erecommandant en dat is toevallig wel deze schutterij. Dus ik sta hier echt een beetje met een dubbele trots en dat zien jullie ook. Het is niet alleen een ambtsketen, maar het is ook het schildje van de erecommandant. Dank aan alles wat hier gebeurt, want ik heb jullie net gevraagd om dat hartelijke applaus te geven voor de schutterij en al die vrijwilligers die eraan verbonden zijn. Maar als ik hier zo naar jullie kijk, en jullie zijn maar een kleine uitsnede van wat we allemaal straks hier voorbij hebben zien trekken. Wat geweldig! Ik denk dat we in deze tijd met alle onrust om ons heen, met een wereld die in beweging is en met mensen die hele rare dingen doen en zeggen, dat we heel veel behoefte hebben aan een stukje stabiliteit. En stabiliteit is ook traditie. Dat zijn vaste waarden. En die vaste waarden, die zie ik om me heen. En wat me echt heel erg veel plezier doet, is de jeugd die we erbij zien. Steeds meer jeugd, ook op het moment dat de schutterijen hier aantreden. En dat doet mij ongelooflijk goed. En ik denk dat het jullie dat goed doet, want anders dan gebeurde dat niet. En die vaste waarden, die hebben we in deze hele turbulente wereld, denk ik, gewoon hard nodig met elkaar. Dat geeft rust, dat geeft balans en dat zoeken we. Denk ik. Vandaag vieren we feest. Maar we denken, en zeker de schutterij Marcelinus en Petrus, we denken ook en we staan ook stil vandaag bij iemand die we heel erg missen. Die in 2024 ons plotseling is ontvallen. En dat is Henry Jansen. En zonder Henry hadden we hier denk ik niet als schutterij zo gestaan. En hadden we dit niet met elkaar, ook al is het een paar jaar terug, maar hadden we dit niet met elkaar kunnen doen. Het heeft echt heel veel betekend binnen de schutterij, maar ook heel veel verdriet gebracht. En daarom sluit ik ook af met die woorden en kijk ik naar boven, want ik weet één ding zeker, er zit ergens een stralende ster boven ons en dat is Henry. En die kijkt en die ziet dat het goed is, dat het geweldig is, dat het onvoorstelbaar is wat Marcelinus en Petrus hier hebben neergezet. En met die woorden sluit ik af. Dank u wel. Dankjewel burgemeester voor deze schoon woord. En ik ben inderdaad van overtuigd dat Henry op ons neerkijkt nu in positieve zin en groetjes. Voor het gebed geef ik het woord over aan pastoor Kranke. Goedemiddag allemaal en de burgemeester heeft het al gezegd. Elke keer als ik schutterijen zien langstrekken, zag ik ook dat er jeugd tussen zat. Dat vind ik geweldig, hoe oud en jong samenwerken en samen ook iets moois ervan tot stand brengen. En dat is waarschijnlijk ook de reden dat de schutterij Marcelinus en Petrus van Oud-Geleen al hun 385 jaar bestaan kan vieren en de toekomst veiliggesteld is. Want als je zoveel jeugd erbij hebt, dan kun je gerust in de toekomst kijken. Wat het schieten betreft,
zo roept dat bij mij altijd herinneringen op aan mijn militaire dienstplicht heel lang geleden in de 70er jaren. Zolang het ging om het schieten op schijven, was ik er heel goed in. En deed ik mijn best om ook te raken. Werden de schijven echter verwisseld tegen silhouetten van mensen, dan had ik als aanstaande priesterstudent toch wel wat moeite ermee. Maar ik vond een oplossing die ik natuurlijk aan niemand verteld heb. Ik deed alle moeite wel te raken, maar rondom de silhouetten. En zo had ik toch niet op mensen geschoten. Soortgelijke gevoelens krijg ik trouwens ook wanneer de vogel waarop geschoten wordt mij te veel aan de Heilige Geest laat denken. Maar goed, ik wens u allemaal een prachtig bondsfeest en ga nu over tot het openingsgebed. Goede God, wij zijn hier samen aan het begin van ons Bondschuttersfeest. Wij danken u voor het leven, voor onze tradities en voor de verbondenheid die wij hier met elkaar mogen voelen en vieren. Zegen dit feest. Zegen alle schutters, groot en klein, jong en oud, en alle vrijwilligers die de handen uit de mouwen steken om er een onvergetelijk feest van te maken. Geef dat dit feest een teken mag zijn van vriendschap, vreugde en oude tradities die ons verbinden. Laat de eendracht centraal staan in alles wat wij doen en geef ons een vrolijke en veilige dag met elkaar. Amen. Dank u wel, pastoor Kanke, dat je dit gebed met ons hebt willen delen. Aan de schutterieën verstaan hier bij de prachtige feestelijke kiosk. Als je zelf straks een schutterfeest gaat organiseren en je zit nog op suiker in een kiosk, neem ik het toch op met die vergelijden, die weten dat allemaal uit te halen. Voor de rest geef ik hier het commando over aan de commandanten van de schutterie. Dank je wel.